Lezers kennen de kranten net oors. In het weekend krijgen ze de snijspetielen. Maar na al die jaren is het tijd voor wat oors. Ja, elk begrip had zijn tijd. En we moeten ook weer de moed hebben om nieuwe dingen te beginnen. Dus de titel Snijspetielen verdwijnt bij het Fries Dagblad en daarvoor in het plak komt Weekend. En die naam drukt precies uit wat het is. Het is een weekendkranten. Dit is nedig, liek als dat je soms een nieuwe jas nodig hebt of een nieuwe auto. Je bent heel bot wend aan je oude kleren, die zitten als een heerlijke jas. Die was eigenlijk houden. Maar dan wist ik wel, maar eens een keer wat nice. Want het houdt die fris. Dan denk je er even naar, waar ben ik, wat wil ik uitstrelen, hoe wil ik eruit zien. En dat geldt ook voor een snijspetielen. De weekendbijlage staat bekend om zijn gedegen achtergrondverhaal, scherkenijs en interviews. En dat zal net verlengen gaan. Een opmaak, maar het uitdrukken wat we ermee willen. Nou, ze hebben aan het eind van de Snijspetielen 2 zijden voor de leefhebbers. Grote artikelen van 1800 woorden. Waarin het Fries Dagblad lid wat er sterk in is. Net alleen in toegankelijk nijs hoe je hoort en mooi, maar ik, nou ja, de dingen die er werkelijk staan doen. Daar wie de Snijspetielen beroemd om en dat zal weekend ik willen. Krijgt dus bij alle kranten rinnen ook bij het Fries Dagblad het tal abonnees en de advertentieinkomsten waarom. Het lijkt dus voor de hoorn om te denken dat de nieuwe bijlage een bezuiniging is. Nee, ze helemaal net. Ik zou zeggen, het zindeel, het is een manier om uw lezers te laten dat het Fries Dagblad tegen vitaal is en nieuwe dingen aandoet. En we hopen dat er ook meer lezers komen, toch zo'n mooie bijlage elk weekend. Hoe de vernijing bij de trouwe en meestens oudere abonnees valt, zal de komende tijd blijken van. De snijing gaat toch al hard achteruit. En de snijing wordt nog meer een uitgangsdag en net meer een rustdag, zou ik maar zeggen. En die snijspetielen is eigenlijk voor de snijing. Nou, ik vind dat wel een achteruitgang.